Een nachtje in Bigeliks de Sint-Jabiksterke. Waar wit kind dat takkemeer. In juli 2018 komen er een soort kuierders op het beeld in het rand van de tocht Santiago on het Waad. Al deze kuierders hebben een slierplak nodig. Maar dat hield net alleen nog voor deze kuierders. Tjerken krijgen hield iets vaker de vraag of ze een slierplak hebben. We hebben een ontnijtinkje of we er mogelijkheden voor creëren kunnen. Op zichzelf is er een mooi netwerk van bed en brochtjes in Friesland en van hotels. Maar er zijn ook pelgrims die wat minder betalen willen. En wij binnen onder ziekje of wij die overnachtingsmogelijkheden ombinnen kunnen in ons kerken. Zo nou en dan gebeurt het al dat een groep van pelgrims vraagt of zij bij ons in een kerken overnachtje kunnen. En bij uitzondering doen we dat wel eens. Dat er een groep van een man als 10 of 20 in een kerken sliept. Heel primitief, ze nemen hun eigen slaapzak en luchtbed nemen ze mee. En ze waschen in het huisje en ze eten er wat, de jongens. Maar dan hebben ze een heel gezellige nacht mee in oor. En de volgende dag gaan ze weer verder. Sliep in een kerken wordt ook wel camping neemt. In Engeland is het al tegen populair.